他想拿呢？对了，哎，手机呢？不拿。哇，不错啊，有味道，完全不错。好，回来做米粉是吧？我搞不，我搞不别的都说。这山水不错。Видишь, да? Maar bent u duidelijk goed deel schijnbaar. Want dat ineen gooien, van ineen gooien, olie asper, het gaat en mag een hoogst doen. Zijt hem in daar los, dat goed. Ook van ineen was goed. Maar ik ben het jaar is het zin was, lief zeer zin was zeer was al doen met hem. Zo, we zijn de jaren wat te lang. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم